die Saus. Kijk je betek er aan wanneer ik ga ik dan nou sexy. Maar zoals ik dan nou zien, ik is bezig dan nou met sexy. Ja, je wil geëist auto's, je wil dan nou geëist auto's. Ik wil dan nou bij stage dan nou klam. Als ik dan nou bij stage dan nou klam, wil ik maar niet gehoord word. Ik wil ook maar niet gehoord word, ja. Toen maar niet mijn werk, ja. Aan mijn broers moeten nou geëist auto's. Ik wil dan nou aan mijn broers moeten nou geëist auto's. Weer dan nou samen met guys. Ik doe het dan nou voor mijn guys. Want ik wil dan nou weer die ouwens moeten nou zijn, ja. Want ze is allemaal moe van die zwaar leven. Samen moe om zwaar te krijgen. Allemaal is er moe om zwaar te krijgen. Dus hoe kom ik doen nou die shit voor mijn boeties, ja. Wanneer mijn boeties moeten nou geëist auto's. Kan mijn boeties moeten nou geëist auto's. Kijk je man, ik waar niet meer wat mensen van me zien. Alle kennen uit op mij, ik waar niet hoe die uit te zien. Die uit is zet ik dan nou langs en op mijn side dan nou. En ga nou man nou aan, ik zeg die uit is dan nou zo positivity, ja. Ik heb die meer tijd van negativity niet. Zoals ik dan nou zie, ik is dan nou bezig om te zijn. Alle van mij gaan zeggen, ik ga niet zijn op YouTube. Hier zijn ik dan nou op YouTube, ik is dan nou dankbaar voor elke ene. Wat nou hij goed te geviewd, wat dan nou geliked, wat dan nou die dan nou doen. Ik doe maar niet die shit van ik krijg je dan nou lekker. Wanneer ik je dan nou niet mijn mindset daarop gezet. Kijk ik is dan nou ziek en zat van die leven, ja. Partij keer aan wanneer ik dan ga ik er nog een kans krijgen om te doen, ja. Zoals ik dan nou zie, ik dank maar niet die vader wat hij mij nog gesparen dan nou in die leven. Als paar mensen wat hij kans dan nou krijg niet. Als paar mensen wat hij kans dan nou krijg niet. Dus hoe kom ik doen maar niet mijn werk wat ik moet doen. Ik doe maar niet mijn werk wat ik dan nou moet en nou doen, ja. Sais.